Dus die moet eigenlijk de pijl op gaan. Zo. Ja. Nee? Meisje. Grapje. Nee, maar het gaat goed. Wij binnen hier in het Boeterveld. En hier in het Boeterveld moet alles baggeren worden. Hun binnen ontbaggeren, dus ik heb een bak vol. Wij varen het naar de kraan, daar wordt het lost en dan gaan we weer om naar de horekraan. En zo doen we dat een keer als 6, 7, 8, 9 keer op nee. Dus zo zit je hem together de hele dag hier wat in de kajuit? Ja, ja, maar net jongens. Ja. Ja. Wat blij ja, wat ook. Ja, want je moet die kans van elkaar denken, of net? Ja, dat dacht ik wel, hè? Wel een heleboel, maar alles denk ik net. Ja, sommige dingen hoef ik niet te weten. Sommige dingen worden het weten. Ja, maar dat is wel dat je eigenlijk waar even samen bent, dat is wel leuk altijd. Nou, tenminste, als je een eigen ruzie hebt, ja, dat moet je net hebben. Dan is de samenwerking wat gauw gebeurt. Maar verder dan, nou ja, we hebben ook nog geen ruzie gehad. Nou. Nee, maar dat betekent wel makkelijk, jongens. Ja, maar dat werkt. Dat scheelt, nee. Maar er staat gewoon niet meer aan. Dat, Op zondag is het natuurlijk ook zo'n 8 keer dezelfde route op een del. maar dat zeiden de kamers de les stik. Hij zei verveeld dat steeds hetzelfde stukje. Nou, maar ja, ik zei, dat doe je niet door hetzelfde. Ik zei, dan heb ik een bakje vol, een bakje, dan komt er een leeg bakje aan. Ik zei, moet je hem weer vol gooien. Ik zei, je shit elke keer een stukje op. Ik zei, wij varen nog een eindje. Ja, dat scheelt wij nou. Dus je gaat altijd wel wat. Maar we hebben is het mooiste, hè? Dan gaan we de mooiste uitzicht, hè, net jongens. Ja, zeker. Dan hebben we een hele mooi uitzicht. Ja. Nou, hoe Nou ja. mooier het waren, dan, dan heb je toch altijd dan krijg je toch wel wat leukste shit. Dan is de natuur op zijn mooiste. En dat is natuurlijk op je mooist, toch? Ja, dat hebben we hier net, hè? Nee. Je maar de vogels dan. Ja, je man met de vogels wachten.